zingen of niet? Op Marissen manieren, waggelende dakken, hoe stad begint te kraken, de kumper van SF kan weer gewoon weer dan, wat gelemangels, dat willen alle nu, alle steden zingen. Gelemangels, het is in de gekke buurt, alle steden springen. Draaien! Is van oven, Draaien! gelemangels, en steek nu op de kop, de paarden is er weer op. Uiteraard, als zijn er dus omhoog helpt, dat ook. Oké. Geen idee.